Roodkapje. Een lange tijd geleden in een klein dorpje aan het einde van het bos leefde een klein meisje en haar moeder. Iedereen noemde haar Roodkapje om haar felle rode kap en haar mantel die haar grootmoeder gemaakt had voor haar. "Breng alsjeblieft deze mand met brood en lekkernijen naar je grootmoeder, omdat ze ziek in bed ligt", zei haar moeder. "Ga door het bos, maar praat niet met vreemdelingen onderweg." Terwijl Roodkapje van de weg afging, het bos in, genietend van de heldere zonneschijn, van de blauwe hemel en van de zingende vogels in de bomen, ontmoetten zij de grote boze wolf. Waar ga je naartoe? vroeg de wolf. Ik ga deze man brengen naar mijn oma, antwoordde Roodkapje. Waarom breng je je oma geen bloemen mee? Ze zou dat leuk vinden, stelde de wolf voor. Dat is een goed idee, zei Roodkapje en ze bedankte de wolf. Terwijl Roodkapje stopte om bloemen te plukken, rende de wolf door het bos naar het huisje van haar oma. Hij was erg, erg hongerig. Nadat hij het huisje had bereikt, maakte de wolf de oma bang en sloot haar op in een donkere kamer. Toen deed hij oma's nachtmuts op en haar bril. In bed liggend trok hij de lappendeken omhoog en wachtte op de komst van Roodkapje. Roodkapje arriveerde en klopte op de deur. Ik ben het, oma, zei ze. Kom binnen, mijn schat, riep de wolf met een piepende stem. Ik ben in mijn slaapkamer. Hallo, oma, zei Roodkapje opgewekt. Toen staarde ze. Wat heb je grote ogen? zei ze. Des te beter om je te zien, piepte de wolf. Wat heb je grote oren? zei Roodkapje. Des te beter om je te horen, piepte de wolf. En dat heb je grote tanden, zei ze. Des te beter om je op te eten, schreeuwde de wolf. En hij sprong op het kleine meisje. Roodkapje draaide zich om en rende schreeuwend uit het huisje. Help, help! Een houthakker die voorbij kwam, hoorde haar geschreeuw en vond Roodkapje die hem vertelde over de gemene wolf. Toen de houthakker het huisje binnenging met zijn bel, was de wolf zo bang dat hij wegrende en nooit meer gezien is. Nadat hij oma bevrijdde, legde Roodkapje de hele gebeurtenis uit. Haar oma kuste haar en zei wijs: Onthoud, Roodkapje, je mag nooit meer met vreemdelingen praten. Einde.